groot feest was het zondag in Geisteren. Joekskapel Keidernijve vierde hun 44-jarig jubileum. En het muziekensemble trok in stoet van het centrum naar de feestlocatie in de hoop dat alle inwoners het feest mee zouden komen vieren. Wij hopen dat Geisteren dat groots gaat vieren, met heel Geisteren bijna. Want de Joekskapel van Geisteren is natuurlijk een stukje van Geisteren. We zijn op dit moment met 24 leden op een bevolking van 400, nog geen 450. Dus je kunt zien dat heel veel mensen lid zijn van de Joekskapel. Zijn menige fanfares zijn daar jaloers op. Want daar gaat het steeds achteruit. Maar wij hebben nog een mooie bezetting met 24 mensen en ook nog mooi verdeeld. 20ers, 30ers, 40ers, 50ers en 60ers. De Joekskapel is ontstaan 44 jaar geleden omdat het een beetje een stille boel was. En als we muziek moesten hebben, dan moesten we buurdorp Wansum vragen. En dan kwam de hoofdkapel van Wansum hier wel spelen. Maar toen zeiden we, nou, eigenlijk moeten we zelf iets hebben. En toen zijn er een paar mensen geweest die daar initiatief in hebben genomen. En toen hebben we een Joekskapel opgericht met oude instrumenten die we van Wansum kregen bijvoorbeeld. Dus Wansum heeft ons wel altijd gesteund, de fanfare van Wansum. En nou, we hadden iemand in onze gelederen die op het conservatorium zat op dat moment. Dat was onze dirigent. En ik had bij de fanfare gespeeld. Dus er waren 2 mensen die konden spelen. En de rest wist van toeten nog blazen, zoals ze dat zeggen. Maar dat duurde niet lang, want in een week of 6, want die hadden we van de oprichting tot carnaval. In een week of 6 hadden we 3 nummers ingestudeerd. En die hebben we die carnaval een aantal keren gespeeld. En u bent er dus vanaf het begin al bij. Wat is er in die jaren allemaal veranderd? Oei, nou er is veel veranderd. We begonnen in een koud schuurtje met een kacheltje in de hoek te oefenen. En toen gingen we naar het oude kleedlokaal van de voetbalclub. En nu zitten we midden in het dorp, in het gemeenschapshuis. We begonnen met een man of 13, 14. En het waren inderdaad een man of, want het waren alleen maar mannen. Maar sinds een jaar of 20 denk ik, zijn er ook vrouwen bij. Op dit moment zijn we met 19 mannen en 5 vrouwen. Dus dat was een grote verandering. Wat niet veranderd is dat bijna iedereen onder zijn noten de nummertjes heeft staan om te zien welke ventielen ingedrukt moeten worden. Omdat er van de 24 maar een stuk of 4 noten kunnen lezen. 4, 5 denk ik. Ja, zoiets. Ja. En wat betekent de Joekskapel voor Geisteren? En natuurlijk andersom. Nou, ja, voor ons betekent die veel, want wij hebben met name de repetities, die zijn fantastisch, die zijn altijd gezellig. Maar wij hopen ook, en ik denk dat dat ook zo is, dat de Joekskapel ook voor Geisteren veel betekent. Zeker voor het carnavalsfeest, want dat zou anders een stille bedoeling worden. Voor het carnavalsfeest betekent het zeker veel en je hoort mensen dan ook vaak zeggen van wat zou Geisterse carnaval nou zijn zonder Keidernijve? Nou, en dat is natuurlijk altijd een mooi compliment, want we zetten dan de boel lekker op de kop. En zijn er nog plannen voor de toekomst vanuit de Joekskapel? Nou, ik denk als je dat aan de mensen van de Joekskapel vraagt, dat die zeggen gewoon lekker zo doorgaan. Gewoon doorgaan is voor Wim misschien na zondag een klein beetje veranderd. Hij werd namelijk als lid van het eerste uur nog eventjes extra in het zonnetje gezet. Hebben wij besloten hem ook tot erelid te benoemen van de Geisterse Joekskapel Keidernijve.